We staan hier bij loonbedrijf Brasser van der Sluis in Zuid-Zande. Hier zijn afgelopen week verschillende GPS-systemen gestolen uit de trekkers. We gaan aan Corné vragen hoe dit precies in zijn werk ging en wat zo'n GPS-systeem precies inhoudt. We staan hier naast Corné van Brasser van der Sluis. Hij is nu 2 keer in korte tijd gedupeerd geweest met het stelen van GPS-systemen uit de trekkers. Ja, we zijn dit jaar al een keer getroffen door 3 complete systemen ontvreemd. Het stuur eruit, het scherm eruit en de bol eruit. En de 4e trekker hadden ze nog geprobeerd het stuur eruit te halen, dat is mislukt. Dat is toen die morgen geconstateerd door een werknemer. En het was gebeurd in een donkere, regenachtige nacht. Oké, dat is de moeite. Hoe zijn deze jongens precies te werk gegaan? Ze zijn waarschijnlijk langs achter de bende gekomen. Of waarschijnlijk, dat is wel zeker. We kunnen op de camerabeelden zien wanneer ze ongeveer aangekomen zijn. Maar dan zijn ze langs achter weggereden. En hebben ze achter in loods hebben ze ruit uit de sponning gehaald. De ruit hebben ze in een plas neergelegd en kapot gemaakt. Dat is om sporen te vernietigen. Het alarmsysteem was dus ingeschakeld bij ons. En dat hebben ze waarschijnlijk omzeild, waarschijnlijk door tuimelpakken. Niet precies dat we dat weten wat het gegaan is, maar in alle geval het is wel ingeschakeld op een bepaalde tijd. Het is uitgeschakeld op een bepaalde tijd. En in die tussentijd is het alarm niet afgegaan. Corné, je hebt hier nou een voorbeeld vast van zo'n GPS-systeem. Wat heb je precies vast en hoe werkt het? De bol, oftewel de ontvanger, welke bij ons allemaal vastgeklikt zit met een slot, wat dat hier zichtbaar is. En dit is dan de ontvanger en die sturen door naar het scherm. En deze 2 communiceren dan plaatsspecifiek waar onze lijn en waar onze percelen liggen. En komen op 2 centimeter nauwkeurig plaatsbepaling doen. En hoe staat de politie hier tegenover? Komen die met extra beveiliging of een extra iets? Dit najaar zijn ze dus niet geweest, wat dan me zeer teleurstelde. En deze keer zijn ze dus wel geweest. Zaterdag is de technische recherche geweest. Hij heeft onderzoek gedaan, maar ze kunnen niks vinden. Dat is lastig. Ja. Ik neem aan dat dit voor jou allemaal verzekeringswerk is? Hopelijk wel, maar we moeten nog eerst eens zien of het allemaal opgelost geraakt. Het is te hopen dat dat dan toch zeker lukt. Nou Corné, bedankt voor het interview. En het is te hopen dat het verder allemaal goed komt. Jullie ook bedankt en ik hoop dat jullie mogen wel langskomen, maar niet voor zulke gevallen. Dat hopen wij ook, dankjewel.